Goeie. Sipron Buma is burgemeester van Ljouwert, de haardstad van Friesland. De enigste mens in dit land die nooit foute appjes krijgt. Dus is hij informateur van het nieuwe kabinet. Maar dat even neer ons in burgemeesterwezen en dat viel Ljouwert voor het dagelijks. Gewoon wetenschappers die dronken daar wat rioolwater om even te pruwen en toen blikte dat het smoorvol cocaïne zit. Gewoon schrokken daarvan, maar die weten dus absoluut net hoe de vrouw er op heden heen leidt. Nou ja, dat Ljouwert winnaar weer van de nationale cocaïnecompetitie, dat maken er krantenkoppen van. Cambuur is ommers enkel maar twadde. Die weest kwam omdat Buma er net is. Want die sluit wekelijks een stuk of 3 drugshoezen in Ljouwert. Dat hij dat nou net doet, dat is trouwens wel lokkig. Ommers Ljouwert met geen hoezen sluiten, het had er verlet van. Ze bouwen nou zelfs al langs de Waardwei. En op die Waardwei rieden auto's en dus moet er een loodswal komen van zo'n kilometer. Dat weer minder eenvoudig en goedkoper dan dat ze dachten, dus aanzes je de meesten in die hoezen en dan in die loodswal er dan net. De wennet aanzes een zwikje, gehoor gestoren. En die mat hebben wij. Maar die kennen wel naar de wijze verhoezen. Want dek heeft de gemeente al hier hoezen van sekswerksters, zodat de hoeren nou neemt worden. Die moeten maar in oors heen, maar het is een rietsel waarheen dan. Sok zo beleerd wezen matten. Maar dat is voor Ljouwert nog dreger als een loodswaltje. We maken Ljouwert maar wat stiepje. De Ljouwerter seksweek oerhevelje naar de nieuwe Wiardaweek. Die wordt dan bouwd deuntje in de Skriezenpolderzon en daar libje en veilen de van haar jeddere veldverjagers Skriezen nog bij elkaar. En die gedijen dat goed. Sterker, daar komen hultijd meer Skriezen in Friesland en de politiek wil er nog hultijd meer jiltie stekken, maar dat hoeft net. Een Skries is namelijk net zo'n kleier. Ik had er in die polder een keer 2 Skries aan en voel rjocht onder zo'n grote elektriciteitsmast. Elke die er daar benauwd voor, maar Skriezen produceren daar hadden nijkommelingen. En als we nou dat seksweekje deuntje in die Skriezen lezen, is dat toch een geweldig stukje naar natuur. Dat is een mooi facetje van Buma.